zie hype like kinders tijdens fiesta. Tranen het positieve te zien in de ding. Om ook water naar de zee draan. Alles aan boord, je ziet me meer slaven. Om mijn vakmanschap dan bij me kunnen motiveren met zweepslaan. Moet me niet breed maken, onder dik en dun. Gewoon een draad aan de voeten zetten. De backplek dat kunt staan, lijkt een ontdekkingsreiziger. Al is veiliger van in je comfortzone te veel harren. Lekker caterer serveer ik het je versen veren up en neer. Het exegeel en al volledig onderheven aan concept dat ik voor ogen en ik zie geen beten door het rappen. Op sommige dagen kom ik zelf niet mee met mijn traject, maar ik wil niveaus verkennen. Op hogere plateaus de toren nog een hoogte stem die mijn hoofd remt, nog geen hoop meer in. Ik zou zeker worden over mijn stem en mijn droom het plannen en niet laten liggen omdat ik er alles voor over ren.